Ik hoorde net een specht en ik hoor duiven. Ik weet niet of ik die specht erop krijg. Wel een blubberzooi hier, zeg maar. Ja, hoor je het specht? Oeh, holy smoke. Hoor je weer? Ja, het is hier een beetje het verste punt. Ik ga hier omdraaien. Geen mountainbikers hier. Is natuurlijk wel een mooi pad om met een mountainbike door te lachen. Een beetje hei hier. Zonnetje komt erbij. Ook hier een randje sneeuw. Het is een rustig beeld. Begin van een hectische dag misschien wel. Ik zie hier wat afdrukken van hoefjes. Ik beloof nog geen paden, maar het zou kunnen. Hier heb ik weer een prachtig stukje hei. Je hebt hier alles, hè. Eigenlijk ben je gek om helemaal naar het oosten van het land te gaan om het Pieterpad te gaan lopen, terwijl je 5 kilometer van je huis een prachtig gebied hebt. Ik twijfel hier eventjes tussen links en rechts. Ik moet natuurlijk wel om 1:08 weer in mijn auto zitten. En het is nu 20:08. Ik denk dat ik het op de groene route hou. Het is rechtdoor. Er zit hier weer een specht. Mooie geluiden van vogels. Ik laat je gewoon even luisteren. Nou, kom op, specht. Goed zo, jongen. Nou, goed opletten. Er staan hier hooglanders. Ik zal nog even een shot maken wat dichterbij. Indrukwekkend. Ik heb ze een keer achter me aangehaald. Het jong zat tussen mij en het beest in. Dat was wel even schrikken. Lekker kauwen. Mooi. Wat een beest. Zo, ik ben alweer vlak bij de Woudweg. Dat is goed ook, want het loopt al tegen achter. En de plicht roept weer, zoals dat heet. Hè? Hier is nog een watertje. Dat is de... Ja, eigenlijk een drinkplaats voor die hooglanders en de paarden die hier zitten. Geen beest hier. Ja, soms staan ze zomaar voor je. Kijk, daar loopt de Woudweg. Nu nog een paar minuten naar mijn auto. Leuk, het water ook.